Maar er zijn nog meer dingen belangrijk voor een goed differentiatieproces. En dat is ook op tijd gepland doodgaan. Want je hebt uiteindelijk moeten die cellen doodgaan en afschilferen. Dat is een normaal proces van daaruit vernieuwen. Dus dit is een andere aandoening. Bullous, ichthyosiform introduceert van Brock. Nou, bullous, dat is al te zien bij het babytje. Dat is blaarvorming. Nou, ichthyosiform, nou, dat is al eerder besproken, dat is dus eigenlijk huidschilfering. Erythroderm is de roodheid van de huid. En Brock heeft deze ziekte voor het eerst beschreven. Nou, die kindjes, als ze geboren worden, zijn ze uiterst kwetsbaar. Want ze hebben natuurlijk geen functionele barrière meer. En die barrière is noodzakelijk om allerlei infectieziektes buiten de deur te houden. Want ze zijn uitermate vatbaar voor infecties. Maar ook, die huid is ook belangrijk om vocht binnen te houden. Dus zo'n kindje zal heel veel vocht verliezen. Nou, als dat kindje de eerste weken toch overleefd heeft, want zo'n kind kan echt sterven aan zo'n aandoening, dan zie je beneden hier, is hetzelfde babytje, 3 weken later. Dus je ziet dat die blaarvorming van voorbijgaande aard is. Alleen, die blaren komen nog wel terug in de plooien van de huid, waar de huid groeit. Maar de rest wordt eigenlijk vervangen door een hele lichte ichthyosis. Nou, hier is nog een plaatje daarvan. Babytje iets ouder. Dan zie je dus die ichthyosis. Nou, daar zie je veel meer uitgesproken. Die ichthyosis. En die erosies zijn ook nog te zien, hier bij die man in de huidplooi. Dus juist daar komen die erosies terug. En ook doen de handpalmen mee. Dus dan zie je ook die vereelting van de handpalmen en ook zit ook op de voet. Nou, als je nou een biop neemt en histologisch naar zo'n patiënt gaat kijken, dan zie je normaal gesproken, dat is een normale histologie van de huid. Ja, een normale epidermis met een normale substrate cornea. Nou, hieronder is dus de huid van deze patiënt te zien. En dan zie je eigenlijk beneden in die epidermis eigenlijk nog niet zoveel aan de hand. Je ziet wel dat die epidermis ook wat verdikt is. En bovenaan is ook te zien dat stratum corneum een hele dikke laag is. Dat zijn die huidschilferingen die je ook klinisch ziet. Maar je ziet eigenlijk halverwege die epidermis zie je cellen van elkaar loslaten. En acantonyse zie je daar. En dat verklaart ook die blaren die je bij patiënten ziet. En je ziet loslating van eigenlijk de bovenste epidermislaag. Nou, als je nog verder gaat inzoomen, op elektronenmicroscopisch niveau, en je gaat naar de basale laag kijken van die patiënten, dan zie je eigenlijk niet zoveel. Dan is er eigenlijk niet zoveel aan de hand. Nou, de basale laag, daar komt keratine 5 en 14 tot expressie. En keratines zijn ook uitermate belangrijk, zo komen we zo terugkomen, bij de stevigheid van de cel. Nou, beneden in die cel zit in de basale laag zit keratine 5 en 14, die gaat tot expressie. Als je naar hoger gaat kijken, in de transamplifying cells, daar komen keratine 1 en 10 tot expressie. Maar dan zie je iets geks. Dan zie je allemaal klontjes ontstaan. Voornamelijk ook rond de kern. En die klontjes, dat zijn aggregaten van keratine. Ja, nou. En keratine, wat zijn dat nou eigenlijk voor? Hoe zien die moleculen er nou eigenlijk uit? Of die eiwitten? Dat is schematisch hier weergegeven. Dat is eigenlijk het grootste deel van dat eiwit bestaat uit een alpha-helix. Een alpha-helix staafmotief. Dat is hier als een brede balk te zien.
die alpha-helix wordt ook onderbroken door linkerelementen en die zorgen eigenlijk voor de stabiliteit of de flexibiliteit van zo'n eiwit. Nou, er zit ook nog een kleine stutter en die kunnen dus blijkbaar het lokale karakter van zo'n helixmotief wijzigen. Nou, dan heb je nog een kop en een staart en dat zijn sterk geladen domeinen. En je hebt ook variabele domeinen waarin repeat-motieven voorkomen. Nou, en de H1 en H2 motieven die zijn belangrijk die zijn hypervariabel, maar die zijn ook belangrijk voor fosforilatie van keratine. Nou, dan die rode elementen, dat zijn eigenlijk waar die alpha-helix start of eindigt. En dat domein is uitermate belangrijk voor een goede eiwitstructuur. En daar worden ook vaak mutaties gevonden. Dus juist in zo'n belangrijk domein. Want waar is dat belangrijk voor? Dat is belangrijk niet alleen voor de interactie tussen twee keratines, want keratines vormen namelijk, die gaan een interactie aan met een partnerkeratine en vormen een heteroduplex molecuul. En dat is hier te zien als geel en groen. Maar hier is ook zichtbaar, die rode en grijze blokjes, dat zijn die alpha-helix initiatie- en terminatiemotieven, dat die ook belangrijk zijn voor de verdere assemblage van het keratinenetwerk. Om uiteindelijk het intermediaire filament te vormen. Nou, en dat proces, dat gaat eigenlijk automatisch. Je hoeft gewoon eigenlijk de moleculen maar bij elkaar te gooien en dan krijg je uiteindelijk een intermediaire filament. Dus dat is, daar hoeven we een andere eiwitje niets voor te doen. Nou, zo ziet het er dan schematisch weergegeven en hier beneden niet echt uit. Keratine 1, die we net zagen in dat EM-histologie, die dus eigenlijk blijkbaar klontjes vormt, die gaat een interactie aan met keratine 10, die daar ook zat. Maar keratine 1 gaat ook een interactie aan met keratine 9. Nou, uiteindelijk vormt dus wat het keratine-netwerk vormt, in de vorm van intermediair filament, en dat ziet er zo uit. Ja, dat is eigenlijk een heel netwerk in de cel. Dus eigenlijk een soort cytoskelet wat de cel stevigheid geeft. En je kunt je wel voorstellen, als er een mutatie optreedt in zo'n keratine-eiwit, dat die cel zijn stevigheid verliest en dus fragiel wordt en op die manier kapot kan gaan. Nou, als je die klontjes in de cel ziet en je weet dat dat keratine is, zijn dat natuurlijk ook uitermate goede kandidaten om te screenen voor mutaties. Nou, dat hebben ze al in de jaren 90 hebben ze dat gedaan en die waren inderdaad ook geassocieerd met deze aanleiding. Maar er is wel een verschil, want beide zijn geassocieerd met die ziekte van Brok. Maar als je mutaties hebt in keratine 1, dan krijg je ook vereeltingsstoornis op je handpalmen en voetzolen. Als je mutaties hebt in keratine 10, dan zie je dat niet. Je ziet wel daar, hier bij de pols, zie je die ichthyose wel weer optreden. Maar op de handpalmen zie je het niet. Hoe kan dat nou? Iemand enig idee wat het verschil maakt? Met wat ging keratine 1 nog meer een interactie aan? 9. Nou, en waar komt keratine 9 tot expressie? Alleen in de handpalmen en voetzolen. Dus keratine 9 compenseert voor eigenlijk even kijken, voor keratine 10 waar de mutatie zit. Ja, dus als je keratine 10 mutatie hebt, zie je geen fenotype op de handpalmen en voetzolen. En bij keratine 1 wel. Want daar kan keratine 9 niet compenseren, want keratine 1 is namelijk de partner van 9 in de handpalmen en voetzolen.
Nou, die keratines die zijn dus uitermate belangrijk ook voor dat differentiatieproces. En je hebt verschillende keratines op verschillende plaatsen zitten in de epidermis. Als je een foutje hebt in keratine 5 en 14, die dus eigenlijk in de basale laag zit van de keratinocyten, dan krijg je epidermolysis bullosa. En dan krijg je dus, omdat de keratines dus daar defect zijn, krijg je dat die cellen kapot gaan. Dan krijg je blaarvorming. En die blaren zitten van heel diep. Die zitten dus vlak bij de dermis. En dat zie je dus ook terug als van die hele bloederige blaren eigenlijk. Nou, als je hoger gaat zitten, dan kom je dus keratine 1 en 10 tegen. Als je daar mutaties hebt, dan heb je dus die ziekte van Brok. Maar helemaal bovenin zit nog een andere keratine, en dat is keratine 2. Als je daar mutaties hebt, dan krijg je hele oppervlakkige blaren. En je ziet ook dat ichthyosis bij optrekt. En dan krijg je ichthyosis bullosa Siemens. Dus Siemens is ook de eerste die dat beschreven. Dus afhankelijk van de plaats van waar de mutaties zitten in bepaalde keratines, zie je dus daar ook een phenotype bij. Nou, dat keratines belangrijk zijn in het differentiatieproces, dat blijkt wel, want keratines hun netwerk moet in elkaar klappen. En uiteindelijk moeten zij die huidbarrière vormen. Nou, daar zijn ook andere moleculen belangrijk voor. En dat is een heel belangrijk molecuul is filagrine. En daar zal ik hier wat dieper op ingaan, want dat is ook betrokken bij autosomaal dominant. Dat staat tussen aanhalingstekens, dus ook zo op terugkomen. Ichthyosis vulgaris. Nou, ichthyosis, dat is al een paar keer voorbij gekomen. Dat is dus een vieze huid, overmatige afschilfering van de huid. En vulgaris is algemeen voorkomen, dus het is een veel voorkomende aandoening. Want hij komt ongeveer bij 1 op de 250 mensen komt het voor. En dat is voor een genetische ziekte is dat heel hoog. De meeste genetische ziekten zijn zeldzaam. Nou, wat je dus ziet is die huidschilfering en die huidafschilfering. Hier beneden is een stukje van de huid. Die huid is extreem droog. Je moet eigenlijk met zo'n olieverfschilderij, al die krakeluren zie je gewoon eigenlijk terug op de huid. Extreem droge huid. En bovenop de handpalmen, wat je vaak bij deze patiënten ziet, is hyperlineariteit. Dus heel veel lijntjes en diepe lijntjes op je handpalmen. Nou, als je histologisch gaat kijken, en dan zie je ook iets opvallends bij deze patiënt. Bovenaan is een andere ichthyosisvorm, dat is de X-gebonden vorm van ichthyosis. Dat zie je ook, stratum corneum is helemaal verdikt aanwezig, dus daar zie je ook die ichthyosis terugkomen. Maar je ziet waar de pijl staat, dat is het stratum granulosum. Dat kun je dus zien als zo'n granulaire laag. Als je die bij de ichthyosis vulgaris wil gaan zoeken, dan vind je hem niet. Ja, dit is een deel van ichthyosis vulgaris. Die granulaire laag ontbreekt. Stratum corneum is wel verdikt aanwezig. Als je nou met elektronenmicroscopie gaat kijken naar die granulaire laag, dan zie je eigenlijk bij een normaal histologisch beeld zie je keratohyalina granula. En dat zijn die zwarte vlekken. Dat is normaal. Doe je dat nou bij ichthyosis vulgaris patiënten, dan zie je ze niet. Dus er is iets aan de hand met die keratohyalina granula. Nou, dit was al heel vroeg duidelijk bij ichthyosis vulgaris patiënten. Dat was al in de jaren 90 was het al duidelijk. Dat de granulaire laag eigenlijk niet aanwezig was. Nou, waar bestaan die keratohyalina granula uit? Die bestaan hoofdzakelijk uit profilagrine.
Dat is eigenlijk de niet geproceste vorm van filagrine. En filagrine, dat staat eigenlijk voor filament aggregating protein. Dus het aggregeert iets. En het is een heel erg belangrijk eiwit voor het differentiatieproces van de huid. En ook bij de vorming van de huidbarrière. Het komt ook in de orale en nasale mucosa komt het tot expressie. En het is dus met name belangrijk bij de opbouw en onderhoud en de flexibiliteit van de tapecornie. En ook die hydratatie komt daar weer naar voren. Dat is dan misschien ook niet zo gek dat je een droge huid ziet als je een mutatie hebt. Nou, als je dus geen keratolohyalina granula hebt, dan ligt het ook voor de hand dat je eens naar filagrine gaat kijken. Nou, dit is een publicatie uit 2006, maar het was eigenlijk al bekend in de jaren 90. Waarom heeft het dan nog zo lang geduurd om dit gen te analyseren? Nou, dat heeft ook een reden. Het is een heel moeilijk gen om te analyseren namelijk. Nou, toen ze in deze publicatie blijkt ook dat de autosomale dominante ichthyosis vulgaris, dat het niet dominant is, maar recessief. Oh, zo snel. Want hier zie je een stamboom van ichthyosis vulgaris patiënten en dan moet je eigenlijk alleen naar de sterretjes kijken. Dan zie je dus dat een uitgesproken ichthyosis vulgaris hebben 2 sterretjes en een milde ichthyosis vulgaris 1 sterretje. En als je nou daar de mutaties onder gaat zetten, dan zie je dat de individuen die een uitgesproken ichthyosis vulgaris hebben ook 2 mutaties. Dus die zijn homozygoot voor deze mutatie. En daar zit zelfs een individu die is compound heterozygoot. Degenen die heterozygoot zijn, die hebben eigenlijk een milde vorm van ichthyosis. Ja, dus het erft eigenlijk ook een beetje semi-dominant over. Daarom werd het ook altijd dominant genoemd. Nou, waarom heeft het zo lang geduurd voordat men mutaties heeft gevonden in het gen? Nou, dat komt omdat het gen heel moeilijk te analyseren is. Want het bestaat uit 3 exonen, waarvan exon 3 extreem groot is. Dat is ongeveer 12.000 basisparen groot. En dat is op zich nog niet zo erg, maar dat exon 3, dat bestaat uit allemaal repeterende elementen. Ongeveer 1000 basisparen. En dat staat hier ook, die zijn ongeveer bijna 100% identiek. Nou, als je zo'n gen wil sequencen, heb je een unieke primer nodig. Maar die is niet te ontwerpen, want die past op elke van die repeats. Nou, dat is een van de redenen waarom het zo lang heeft geduurd voor men dit gen kon linken aan ichthyosis vulgaris. Nou, het blijkt dus ook dat het aantal van die repeats, dat het ook polymorf aanwezig is in de populatie. En je kunt 8 repeats hebben, je kunt er 10 hebben tot 12. Ja, en het blijkt dat repeat nummer 8 of 10 gedupliceerd aanwezig kan zijn. Nou, die repeats zijn heel erg homoloog aan elkaar. Er zitten wel heel veel SNPs, dus single nucleotide polymorphisms in, dus veel variatie. Nou, wat is nou eigenlijk de functie dan van dat filagrine? Dit is zo'n beetje nou hoe het, hoe ze denken dat het is tegenwoordig. Dus, zoals we daar